Nou, we hebben hier een oldtimer, jongen. Ik heb hem toen gekregen van mijn zoon. Want die zat dan bij de bollencentrum en daar komt hij weg. En die had hem daar boven staan en dan wou ze hem weggooien. En toen zei mijn zoon, nou, mijn vader wil hem graag hebben, want die is wat rock'n'roll en die wil hem wel in de tuin hebben. Maar wat dacht je toen hij bij elkaar met dat verzoek? Nou, ik denk, hij is je hele leven nog half gek, dus ik denk laat hem gewoon neerzetten. Weet je, je kent hem al van vroeger als hij jonkje zijn, bij anderen, laat me gaan niet. Stap me niet in de weg. Nee. Is toch mooi? Ja. Een bloembakje is ook altijd hetzelfde, hè? Het is net wat. Die heb ik later toen gekocht, want er kwam een jongen bij mij aan de deur. Hij zei, ik heb een mooie jukebox voor die. Maar hij was heel breed. Hebben we een heel stuk vanaf zaagd, Peter. Hebben we allemaal gatjes erin gemaakt. Hebben we een heel mooi soortje werk van gehad. En hebben we allemaal kistlichtjes erin aan. En dan zongen dan hebben wij hem alles aan, Peter. Ja, ja, s'avonds, hè? Ja, en dan zitten we hier aan een pakje bier even. Ja. Ja, dat is wel even gezellig hoor. En heb je binnen dan ik al je rock'n'roll in de Nee. Dat heb ik helemaal niks. Nee, gewoon spul. Ik kan staan wat binnen zien. Ik kan staan wel even zien, jongen. Ja, dit is zeker heel wat anders. Ja. De meeste mensen die denken allemaal, dus een ouderwetse wagen staat ervoor. Het zal ook wel rock'n'roll binnenwezen, maar dat is niet zo. Hoe ben je hem hier zo bij komen? Hoe bedoel je het? Nou, om het zo in te richten in het... Nee, maar ja, dat is onze stijl. Dat hebben wij, de hele familie hebben dat. Dat hebben we allemaal, hè? Ja. Ja, in het begin was dat echt specifieker om zoeken. Nou niet meer. Ja, want dat wordt dus ook te veel, jongen. Ja, dat ken ik niet. Veel. Dan loopt over de dingen heen. Dat ken niet. Dit is mooi. En zo moeten ze het ook laten, vind ik. Ja. En wat vond je ervan toen hij met het idee kwam van die Cadillac in de tuin? Ik had niet anders verwacht. Nee, want dit is Evert. Evert die heeft al meer dingen op touw gezet allemaal, dat de mensen hem volgden. Nee, dit is Evert. Die is altijd apart, Ja. maar eigenlijk alle twee zijn we daarin. Heel lang een Amerikaan tegengehouden. Mocht ik niet een Amerikaan hebben. Jaren het shirt om een Amerikaanse auto. Ik denk van, de pooier en de Tamiya, hè? Ik denk, zo ga je dan. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo, want dat was vroeger zo. Ja. En toen op een gegeven moment hadden we die groene, nou dat was mijn kleur niet. Nee. En toen kregen we die witte en dat was gewoon mijn auto. Doordat de belasting ingevoerd werd. Nou, en dan moet je keuzes maken. Ja, toen was het over. En dat was hartserend. Ja. Ja, dat We was heel hartserend. hebben leuke dingen met de auto. Ja. Ja. Ja, ze nemen een stukje van je af. Ja, we gingen naar de meetings toe en wat hartstikke leuk was. En dat is allemaal over. Daar zit mijn vriendin in, hè? Ja, maar ze willen nooit uitkomen. Weet je, wel met haar weet. Ja, het wordt hem niet. Dan pak ik ze even over de bol heen. Mail in. Dus dan geeft hij al even met liefde. Ja, ik alle liefde, jongens. Ze zit ook aan mijn kant, hè? Ja, daar heb ik ook speciaal gedaan. Hij is er Ik heb speciaal niks. voor op zijn kant. Ja, dat Want soms dat hij de deur uit komt, dan zei hij goeiemorgen maat, alles goed met, die was een bakje koffie of wat anders. Ja, hij zit altijd te praten. Maar ze krijgt nooit ruzie. Nee. Ze loopt ook nooit fut, ze is altijd erbij hem. Ze gaat nooit vreemd dit. Nee. Heel trouw is aan me. Ja, een best meisje. Beter zeggen, wel ruzie heen en gaan, hè? Nee. Maar als je wel lui is, hoor, ze doet niks voor me. Oh. Ze lui als een beetje, wat ik zelf stofzuren heb, ze doet niks. Ja, laat ze maar mooi zitten. Als dat een beetje koud wordt, dan haal ik ze wel naar binnen toe. Okay. Zet ik ze wel op een bankdel. Zo ben je dan ook alweer. Ja, zo, ja, natuurlijk, een goed hart. Hè? Alleen is ook maar alleen, of niet? Hè? Leeuwarden likeur uit Ljouwert. Cranberry compoot van Skielge. Kalmenjetten uit Kolm. Een likeurke van het Ameland. Cheese uit het Tienje. Zoekenballen uit Wergeer. Bier uit Haas. De Berenburg uit Snits. Zout van Skielge. Mosterd van de Klaai. Eigenmakke keramiek uit van de Klaai. En Jasten uit Akrum. Ik kom uit Friesland, mijn mooie Friesland. Het lied krijgt wat verte zinnen, altijd kind. Ik kom uit Friesland, mijn mooie Friesland.
echte Fries begrijpt wat mij om Friesland wint. Onverwacht kreeg ik bij mijn gezondheid. Ik had afgebroken ruggenwervelhoorn. Die had ik nog. Daardoor minder been. Nou, heel lang verhaal, heel kort een meidje. Lang revalideren. En toen, na 3 jaar, betekent van ja, hoe komt het nou in het leven? Is er nog een baas die me haar wil? Nee. Je bent te duur, te oud en oud. En ja, de ruimte is hier leeg. En toen dacht ik van ja, wat doen we met de ruimte? Zal ik het verhieren of zelf wat ondernemen? En toen kwam Pruw. En wat is Pruw? Pruw is een delicatessenwinkel. Wij verkopen uitsluitend producten uit Friesland. Ik kom uit Friesland, in mooie Friesland. Een echte Fries begrijpt wat mij om Friesland bindt. We zijn al 15 maanden iepen. En we zijn onlangs verkozen tot de gezelligste winkel van het jaar. 2013-2014. Dus ja, het kan het beter voor het winkeltje. En die gezelligheid, dat zullen komen door al die Berenburg en al die lekkere bannetjes die je krijgt. Ja, dat zo slim is je nog net, hè? Dat we hier heel dagen aan de drank zitten. Nee, ik denk toch wel dat het een andere reden is. Meesten kunnen er zelf op kiezen, dus daar zit ik net geen centen achter. Dus ja, ik denk dat mensen het wel leuk vinden dat het zo'n smokwinkeltje in de stad zit. En dat blijkt wel weer. Dat ze daar toch op stemt hebben. Ja, en dat je dan eerst mooi recht zitten. En dat je Ja. uiteindelijk zei, je eigen werk weten te creëren. En dan ben ik dan de gezelligste. Ja, nou ja, ik heb wel het Pruw-concept betocht, maar ik ga gelukkig een prutte meisken. En de loop van de tijd om je heen krijgen, die me er in steunen. Die echt wel de winkel zeer waarderen. En me ik wil helpen bij een spandiensten om het spulje te brengen, of pakketten te bezwargen, om het hier te houden. Of ja, bij de krispakketten heel druk ga ik het in december houden. Nou, dat kon ik net alleen nog aan. Ik al hiek een gezonde rug, hiek het nog niet alleen nog aan kent. Ja, goed, dat is denk ik de dragende kracht van mijn winkel en dat ik hier nou 15 maanden zit. Het lieket krijgt als derde zinnen